Beste relaties, vrienden en bekenden. Zoals jullie weten hebben wij, Johan, Anita, Esra en Noah, 12 jaar geleden een sprong in de diepe genomen. Naar een droom van Anita zijn we het met het gezin een eigen dressuurstal begonnen. De afgelopen jaren hebben we met enorm veel plezier en motivatie een prachtig familiebedrijf opgebouwd waar we met recht trots op zijn. In deze jaren is er logischerwijs ook veel veranderd. Dit wordt echt een drama. In deze jaren is er logischerwijs ook veel veranderd. We zijn gegroeid, de meiden zijn volwassen en hebben een relatie. Er wordt gesproken over samenwonen en we worden een dagje ouder. Na 12 jaar is het dan ook tijd... Toen ik het vanmorgen schreef, was het niet zo'n probleem. Na 12 jaar is het dan ook tijd om ons te oriënteren op onze toekomstige ambities in de paardensport. Hoe deze ambities eruit gaan zien is nog niet geheel bekend, maar het is wel duidelijk dat onze huidige accommodatie daar niet geschikt meer voor is. Onze accommodatie is prachtig, maar vraagt ook ongelooflijk veel werk. Het is voor ons te groot geworden om nog jaren aan te houden naast ieders vaste baan en toekomstplannen. Daarom hebben we met een zwaar hart besloten onze accommodatie voor de verkoop aan te bieden. Zelf gaan we op zoek naar een nieuwe accommodatie, waar we het dressuurstal De Ruiter in een nieuw jasje kunnen voortzetten. We zullen geheel actief blijven in de paardensport. Ook Esra zal haar mediabedrijf en haar YouTube-kanalen blijven voortzetten. Alleen niet meer op onze huidige accommodatie. Omdat we zelf rustig aan het idee willen wennen en geen overhaaste beslissingen willen maken, nemen we alle tijd voor de verkoop en hebben we geen enkele haast. Zelf verwachten we dat de daadwerkelijke verkoop zo'n 1 tot 2 jaar tijd in beslag gaat nemen. Onze stal blijft uiteraard volledig operationeel en we zullen jullie alle op de hoogte houden van de vorderingen. We blijven uiteraard voor jullie klaarstaan en met volle teugen genieten van het runnen van dit prachtige bedrijf. Vanaf deze week zouden jullie online advertenties van ons pand tegen kunnen komen. Echter wilden wij jullie eerst zelf op de hoogte stellen. Schroom niet om met vragen naar ons toe te komen. Met warme groet, Johan, Anita, Esra en Noah De Ruiter. Ja, dat is een verhaal wat ik vanmorgen heb geschreven achter de computer. Als je het opschrijft is het altijd anders dan als je het hardop moet voorlezen. Ik wilde deze video voor jullie maken. En ik heb nog nooit iets opgenomen wat samengaat met zoveel verschillende emoties. Misschien heb je vorige week gezien dat er ergens online via Facebook of via Instagram een advertentie voorbij kwam. Van een huis met een stal wat te koop stond. En er zijn speciale Facebookpagina's voor te koop zetten van paardenbedrijven en van paardenpanden. Want niet iedereen is daar natuurlijk voor geïnteresseerd of in geïnteresseerd. Dus er zijn bepaalde pagina's voor. En vorige week toen kwam er dus zo'n advertentie online met ons huis. En ik kreeg... Dit gebeurde 's avonds om 9 uur, denk ik. 8 uur, 9 uur. En wij wisten dit niet. Wij wisten niet dat er een advertentie de wereld in was geholpen waarin ons huis te koop stond. Tussen 8 en 9 ging het online. Ik zag het om 9:15 dat dat was gebeurd. Want toen keek ik voor het eerst weer op mijn telefoon. En mijn telefoon was roodgloeiend van alle berichtjes op WhatsApp, gemiste oproepen, Facebook, Instagram, YouTube. Ik had al een zakelijk contact dat zei, ja, wat gaat er nu gebeuren, want je gaat verhuizen, dus onze samenwerking kan niet meer doorgaan. Ik ging die nacht om 4:30 naar bed. Toen was ik klaar met brandjes blussen en met... vertellen wat er aan de hand is. En omdat ik dus ook reacties kreeg van jullie. Van wat is dit? Ik heb je huis gezien. Wat is er aan de hand?
moest ik toch deze video maken. Voor de mensen die mij niet zo goed kennen of die niet zo goed weten wat onze stal is, wat altijd in alle video's van Paardenpraatvee komt. Ik ben een dochter van een vader en een moeder en ik heb ook nog een zusje. We zijn met z'n vieren thuis en wij hebben altijd paard gereden. Maar nooit paarden gehad. We hebben altijd in een gewoon huis, in een gewone woonwijk gewoond, met een gewone baan. De paarden die we hadden waren vaak niet eens van ons en die stonden dan gewoon ergens bij een boer in de modder. En mijn moeder wilde lang geleden verhuizen naar een huis waar we ook een stal en een buitenbak zouden hebben, zodat we daar onze eigen paarden konden houden. En dat liep een beetje uit de hand, want toen gingen we wonen op dit bedrijf. En dat konden we toen doen, omdat de huizenmarkt toen heel slecht was en omdat het al heel lang niet meer gebruikt was. Dus het was ook echt vervallen en er waren veel dingen stuk. Of nou ja, vervallen is misschien een groot woord, maar het was al heel lang niet meer in gebruik. De afgelopen 12 jaar, want we wonen hier, komend jaar wonen we hier 12 jaar, hebben we elk jaar aan dit bedrijf gewerkt. We hebben elk jaar iets gespaard om vervolgens weer iets te maken. En iets gespaard en weer iets gemaakt en weer iets gespaard en weer iets gemaakt. We hebben paarden gehad, we hebben klanten hier gehad. We hebben met zoveel mensen mogen werken en zoveel mooie dingen mogen doen. En dat is echt een beetje een droom geweest die uitkwam. En we zijn eigenlijk al een tijd op een bepaald punt aanbeland. We hebben ons bedrijf laten groeien en groter gemaakt. En we zijn nu op het punt dat het eigenlijk een soort van tussen alle hokjes invalt. Het is echt te klein om van te leven. We hebben ook te weinig boksen daarvoor en te weinig ruimte ervoor. We kunnen ook geen manegeactiviteiten doen. Het enige wat je hier goed kunt doen is pensionstalling en lessen en af en toe een keer een paard verkopen. Maar we maken te veel kosten om hier van te kunnen leven. Daarom moeten we hiernaast ook nog een gewone baan hebben. Maar het is eigenlijk te groot geworden om het naast een gewone baan te doen. Mijn moeder werkt 24 uur per week en vaak is dat wel 30 uur per week voor de FNRS. Mijn vader werkt officieel 40, maar in de praktijk vaak 60 uur per week voor Maas International. En daarnaast hebben we de stal. Ik werk voor mijn eigen bedrijf, ik werk voor dit bedrijf en ik ben ook nog student. En we moeten het met z'n allen maar bolwerken om dit aan te houden. En we zijn eigenlijk al een tijdje op een punt aanbeland waarop dat niet meer kan. Daarnaast worden mijn ouders een dagje ouder. Mijn vader wordt in februari 62. En wat we eigenlijk willen voorkomen is dat we een keer op een punt komen waarbij we het echt niet meer kunnen. En waarbij we dan moeten kijken van, oh, dan moeten we misschien weggaan, dan moeten we het misschien verkopen. Maar dan is het vaak al te laat, want dan kunnen we het al niet meer. Dus hebben we besloten om voorzichtig te gaan kijken wat het zou betekenen als we het zouden gaan verkopen. Als we naar een andere stal zouden gaan. Dus we hebben gekeken hoe dat dan zit en hoe lang zoiets zou duren voordat je het zou verkopen. Want voor hetzelfde geld zet je het te koop en over 5 jaar staat het nog te koop. Dat gebeurt heel veel bij paardenpanden. Dat het gewoon echt jarenlang te koop staat. En we hebben ook nagedacht van waar moeten we dan heen als we hier weggaan? Wat willen we dan daarna? En we hebben een aantal keer een makelaar uitgenodigd, ook voor de taxatie. Want we moeten natuurlijk ook weten van, wat brengt het op? Want met dat geld moeten we weer iets anders kopen. Want waar gaan we dan heen? En toen zijn er vorige week vast foto's gemaakt door een makelaar. En die zijn per ongeluk online gekomen. Zonder dat wij daar iets van wisten en zonder dat dat de bedoeling was. En misschien is het wel een soort van speling van het lot of zo dat dat gebeurd is. Want het heeft denk ik 1,5 uur online gestaan. En in die 1,5 uur is het 30.000 keer bekeken. Zijn er heel veel reacties geweest. En bleek uit de reacties die wij kregen op het feit dat dat bericht naar buiten ging. Dat het waarschijnlijk wel de tijd is om het dan nu te koop te zetten. Toen dit bericht naar buiten kwam, was er eigenlijk al te veel schade gedaan om het
terug te draaien. Ik heb niet meer, want het was al 30.000 keer bekeken. Ik kan niet tegen 30.000 mensen zeggen, ja nee, sorry jongens, er was een foutje, dit is helemaal niet waar. Want het is wel waar dat we het willen verkopen, alleen niet, het was nog niet per se nu. En als we het willen doen, dan willen we het eerst tegen iedereen vertellen die hierbij betrokken is, waaronder dus tegen jullie. Dus hebben we afgelopen weekend met het hele gezin besloten dat het dan nu de tijd is om het ook naar buiten te brengen. En dat het niet meer alleen voor onszelf is. Wat dat nu uiteindelijk betekent, is dat wij als gezin, als Dressuurstal de Ruiter, op zoek gaan naar een andere accommodatie waar we naartoe kunnen. We weten nog niet wat, we weten ook nog niet waar. Dat hangt ook heel erg samen met de verkoop van dit. We weten ook nog niet of we dan ergens naartoe willen gaan wat alleen maar voor ons is. Of waar we misschien 1 of 2 klanten kunnen houden of trainingspaarden kunnen houden. Of dat we naar iets willen gaan wat veel groter is dan dit en waar je wel alleen van je stal kunt leven. Dat weten we echt nog niet. En we weten ook echt nog niet waar. Dat kan echt overal zijn. Dat betekent dat verder dat jullie vanaf vandaag eigenlijk een advertentie online kunnen zien staan met foto's van onze stal. En dat het dus echt te koop staat. Wat dat ook betekent is dat er niks stopt. Dat is echt heel belangrijk om te begrijpen. Niks stopt. Paardenpraat TV stopt niet. De opnames van de video stoppen niet. We blijven nog steeds video's maken. De paarden gaan niet weg. Ik ga niet weg. Er verandert niks. Misschien dat er ergens in de komende tijd een andere achtergrond komt. Maar verder verandert er helemaal niks. We blijven nog steeds in de paardensport. We hebben nog steeds paarden. We rijden nog steeds paard. We hebben nog steeds een paardenbedrijf. We hebben nog steeds de Dressuurstal de Ruiter bestaat nog steeds nog. Paardenpraat nog. Mijn eigen bedrijf bestaat nog. Alles bestaat nog. Alleen er komt een ander achtergrondje. Wanneer dat achtergrondje dan komt, dat hangt af van wanneer het verkocht wordt en wanneer het wordt overgedragen en wanneer we een ander huis hebben. En dat kan zomaar 1 tot 3 jaar duren. Daar moet je echt, je moet niet schrikken van dat het niet volgende week gebeurd is en volgend jaar ook nog niet. Want dat gebeurt heel vaak met paardenbedrijven. En er komt echt enorm veel bij kijken en het kost echt enorm veel tijd om zoiets te gaan doen. Dus voorlopig verandert er eigenlijk helemaal niks. Behalve dat je af en toe een keer mijn huis en mijn stal tevoorschijn zult zien komen op social media. En dat is eigenlijk wat ik wilde zeggen. Ik weet het niet. Ik zei net dat ik dit een hele moeilijke video vond om op te nemen. Omdat er veel emoties in samengaan. En het is niet per se verdriet of zo. Maar het is... We hebben zeg maar met het gezin hebben we een bedrijf opgebouwd. En toen ik hier kwam wonen was ik 13, denk ik. 13. Dat was nog 12. Nee, ik was 13. En 13. Dus ik ben hier ook voor een groot deel opgegroeid. En ik heb hier heel veel dingen meegemaakt op weg naar volwassen zijn. Maar ook heel veel dingen meegemaakt in mijn ontwikkeling als paardensporter. En Paardenpraat TV is hier begonnen. Dus er hangen hier heel veel ontwikkelingen aan. En en wat mijn moeder niet heeft, wat ik heel knap vind en wat ik heel erg heb, is dat ik bepaalde waarden hecht aan bepaalde plaatsen. Juist omdat ze een soort van gevoel hebben. Snap je wat ik bedoel? Dat je ergens komt en er is daar iets gebeurd en dat heeft een bepaald gevoel. Dat heeft een bepaalde waarde. En als je daar bent, dan voel je dat. En ik heb dat altijd heel erg met plaatsen. Dus ja, eigenlijk ook gewoon hiermee. En dat maakt het juist heel moeilijk om deze video te maken. Want het zijn eigenlijk alleen maar hele mooie dingen. Natuurlijk is het jammer dat je weggaat. Maar er zijn zoveel mooie dingen gebeurd. En er gaat ook eigenlijk niks weg. Behalve deze plaats en alle herinneringen nemen we weer mee. Wat ook heel moeilijk is aan deze video is dat er nog geen heel duidelijk toekomstperspectief is.
Dus we, zeg maar, als ik tegen jullie had kunnen zeggen van, nou weet je, we gaan naar deze stal, hier heb je foto's. Dat kan ik nu nog niet, want die foto's die zijn er nu nog niet en die plaats die bestaat nu nog niet. En dat is ook heel moeilijk. Zomaar. Je moet erop vertrouwen dat we ergens anders naartoe gaan, maar je hebt dat nog niet gezien en wij ook niet. Wat ik jullie ook nog echt op het hart wil drukken, is dat dit is niet over één nacht ijs gegaan. Ik denk dat we hier zeker al, nou, 2 jaar denk ik al wel over na aan het denken zijn. En er komt een moment dat als je een bedrijf opstart, dat is voor iedereen, dat je daar bepaalde levensveranderende beslissingen in moet nemen. En net als dat je een bakkerij begint en je gaat met pensioen, dan moet je die bakkerij overdragen. Misschien aan je kinderen, misschien stop je er helemaal mee, misschien verkoop je hem. Dus ja, dat is hier ook zo. En dat is echt niet licht gegaan. En we hebben zoveel redenen om hier te blijven, maar ook zoveel redenen om te kijken naar iets nieuws wat beter bij ons past en waar we in de toekomst waarschijnlijk ook gelukkiger van worden. Want we beginnen nu tegen het punt aan te lopen dat we het steeds moeilijker kunnen combineren met werken en hier. Ik moet nog één laatste praktische vraag beantwoorden die ik ook wel eens in het echt krijg. Er zijn mensen die vragen of ik dan niet dit bedrijf wil overnemen. En dat zou ik wel willen, maar de vraag is of ik dat kan. Ik moet nog steeds mijn studie afronden. Je kunt zo'n bedrijf niet alleen doen, dus mijn vriend waarmee ik dan moet gaan samenwonen, moet dat ook willen. Je moet ook niet vergeten dat ik een handicap heb en dat ik daardoor niet zo makkelijk alles op me kan nemen. En ik vind juist de kracht hier en het mooie hiervan vind ik dat het een familiebedrijf is en dat we het allemaal doen en dat we het allemaal samen doen. En wat ook niet te vergeten is dat het we hebben hier alles, we hebben echt elk aspect van een goed bedrijf is hier en dat kost gewoon heel veel geld. En dat geld, ik heb niet het geld om dit huis van mijn ouders te kopen, zelfs al zou ik het willen, zelfs al zou ik het doen. Dus ik ga dit bedrijf niet overnemen. Maar misschien dat ik later ooit nog eens iets voor mezelf ga doen. Oké, dit is alles wat ik nu in deze video wil vertellen. Als je vragen hebt, stel ze in de comments. Als er genoeg vragen zijn, dan doe ik misschien nog een snelle Q&A ergens tussendoor over dit onderwerp. Wees alsjeblieft een klein beetje lief in de comments en ja, ik wil je in elk geval bedanken voor het kijken voor deze video. En ik heb nog nooit zo'n video opgenomen waar zoveel dingen bij komen kijken. En ik ben ook elke keer zo aan het nadenken over of wat ik zeg, of dat wel kan. En of dat wel in de context past. En of ik wel genoeg op jullie overbreng wat ik echt bedoel. En wat we echt voelen en hoe het echt zit. Nogmaals, als je vragen hebt, stel ze hieronder in de comments. Heel erg bedankt voor het kijken en tot volgende week en wees alsjeblieft een beetje lief. Doei!